Na school gaat het meestal zo bij Levi thuis. Oh, ik ben weer thuis. Gauw zijn jas uit, de tas in de hoek en dan naar de spelcomputer op zijn kamer. Van harte welkom hier in het stadion. We gaan zo dadelijk beginnen. Levi speelt altijd met een koptelefoon op. Zo kan niets hem nog afleiden van zijn doel. Vroeger wou ik altijd profvoetballer worden. Daar had ik alles voor over. En precies hetzelfde is dat nu met dit. Hij doet mee aan een online competitie in FIFA voor de beste gamers. Daarvoor moet hij ieder weekend 30 potjes spelen. Goal! Wat een geweldige bal! Die potjes kosten denk ik gemiddeld 10 uur als je het echt uitrekent van hoe lang één potje duurt. Maar doordat veel mensen gewoon opgeven bij 2-3-0 zijn die potjes soms al eerder klaar. En denk ik dat ik er 6-7 uurtjes mee bezig ben in een weekend. Ja, want Levi is enorm goed. Hij won tot nu toe 148 van zijn 150 wedstrijden. En daarmee is hij nu de allerbeste. Ik was blij, want ik zat de hele tijd die ranglijst zeg maar te updaten of er nog iemand over me heen kon. En op een gegeven moment wist ik dat er niemand meer over me heen komt. Dus toen dacht ik wel van, ja, dit is wel gaaf. Want voor mijn leeftijd is dit het hoogste wat ik kan bereiken, zeg maar. Hij zit erin, oh, moet je de reactie op de tribunes horen. Als Levi over een paar maanden 16 is, mag hij ook meedoen aan de E-divisie. Een professionele competitie voor de beste spelers. En hij heeft nu al een contract bij de club Vitesse. Daar gaat hij tienduizenden euro's mee verdienen. Op dit moment vind ik het geld totaal niet belangrijk. Ik kijk alleen naar mijn ontwikkeling, omdat ik gewoon op dit moment alleen een beter FIFA-speler wil worden. Dus dat is nu mijn doel. Maar uiteindelijk wil ik hier wel mijn baan van maken, dus dan komt geld wel een rol spelen. Levi speelt trouwens niet alleen voetbal op een scherm. Hij kan het ook in het echt. Bijvoorbeeld met zijn broer of met zijn team. Ik train door de week 2 of 3 keer gewoon bij mijn normale club. En dan op zaterdag natuurlijk een wedstrijd. Ik weet niet, het spelletje, het inzicht en dat je gewoon als team echt dingen kan bereiken is daarmee ook echt gaaf. Maar zijn grote talent ligt dus bij de e-sports. En voor andere spelers heeft hij wel een paar tips. Het allerbelangrijkste is rust houden. Dus in je hoofd, maar ook in je spel, dat je niet gehaast gaat spelen als je 1-0 achter staat. Of als je een goal tegenkrijgt waar je denkt van, hoe kan dit? En vooral veel oefenen gewoon. Zo ja, die is raak, heel knap! Levi gaat ook door met oefenen, allemaal voor zijn grote droom. Het liefst zou ik wereldkampioen worden en ik hoop dat het mogelijk is als ik zo doorga.